Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Siebe van Heusden. Limburg wordt door de legertop de militaire provincie van België genoemd. Maar wat betekent dat precies? Waarom speelt onze provincie zo'n centrale rol binnen defensie? En hoe ziet de toekomst eruit nu het leger opnieuw fors investeert? Wij doken achter de schermen van de Limburgse kazernes, de vliegbasis van Kleine Brogel en de militaire campus van Safraanberg. HBVL-journalisten Sien Hermans en Jan Beks. Jullie zijn voor een reportagereeks achter de schermen gedoken van het leger in Limburg. En jullie spraken ook met generaal Frederik van Sina. Hij is de opperbevelhebber van het leger. En van Sina die noemde Limburg de militaire provincie. Ja, hoe komt het eigenlijk dat juist onze provincie zo'n prominente rol speelt binnen defensie? De reden is eenvoudig, omdat we hier cruciale gevechtseenheden hebben in Limburg met voorop de vliegbasis van Kleine Brogel, die een heel aparte rol heeft binnen de NAVO, namelijk speelt een rol in de strategische ontrading, zoals dat in het jargon heet, maar dat komt eigenlijk erop neer dat Kleine Brogel ook een nucleaire taak heeft en daardoor zelfs op NAVO-niveau een hele belangrijke basis is, dus heel zeker ook voor België. En twee, je hebt in Leopoldsburg, heb je toch zeker wat Vlaanderen betreft, zit daar de concentratie van gevechtstroepen. Dus jongens en meisjes moet ik zeggen, die naar conflictgebieden moeten, dan zullen dat in de eerste plaats, als het dan over Vlaamse eenheden gaat, mensen uit Leopoldsburg zijn. Twee, wat een reden is waarom dat Limburg de militaire provincie is. Er zijn ook historische redenen. En dan moeten we al bijna helemaal terug naar het begin van België. 1835 beslist de toenmalige koning Leopold I dat er in de buurt van het dorpje Beverlo een groot militair kamp moet komen. De vijand was toen niet Duitsland, was toen niet Rusland, maar was toen nog Nederland. We zaten toen in een soort koude oorlog met Nederland. Dat eigenlijk met ledenogen bekeek hoe dat België zich had afgescheurd toen van het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden. En die dreiging was er en Leopold I plaatst dus niet te ver van de Nederlandse grens, organiseert daar een groot militair kamp met veel militairen. Dat was toen niks. Dat was hij. Stilletjes aan, gedurende de 19e eeuw, is rond dat kamp een gemeente ontstaan, een plaats. Leopoldsburg heet dat nu. Dus dat is al die historische reden voor Leopoldsburg. En dan heb je natuurlijk Kleine Brogel. Dat heeft zijn oorsprong in de Tweede Wereldoorlog. De Britten die wilden niet te ver van het Rijnfront een vliegveld hebben om de Duitsers te bestoken achter de Rijn. Niet te ver daar vandaan dus. En dus kwam er in Peer, in Kleine Brogel, een vliegveld. Dus dat gaat echt al jaren terug. En Kleine Brogel heeft zich vanaf de jaren 60 vooral echt geprofileerd als een heel operationele gevechtseenheid met onder meer die nucleaire rol. En over dat kamp van Beverlo en Kleine Brogel, daarover gaan we het later nog uitgebreid hebben. Nu, als we die aanwezigheid van defensie in onze provincie concreet gaan maken met cijfers, zien hoe groot is die aanwezigheid nu precies? Wel, in Limburg werken er op dit moment ongeveer 4500 militairen en ongeveer 300 burgers voor defensie. Als je dat vergelijkt, in heel België werken er op dit moment 27.000 militairen. Dat betekent toch dat ongeveer 16% van die militairen in onze provincie te werk gesteld is. Dat is toch wel een behoorlijk aantal. Inderdaad. En dat zorgt er ook voor dat defensie eigenlijk de grootste werkgever is in Limburg. Op de tweede plaats staat het ziekenhuis in Genk, het SOL, ziekenhuis Oost-Limburg. Ja, ik moet toegeven, ik had dat eigenlijk niet verwacht dat defensie de grootste werkgever zou zijn in onze provincie. Ja, we hadden het al over die historische verankering van defensie. Zijn er nog andere redenen waarom defensie net hier in onze provincie zo geconcentreerd is? De generaal van Sina vertelde ons waarom Limburg ook heel interessant is voor defensie, is het feit dat er hier nog plaats is. Vlaanderen is helemaal volgebouwd, maar het leger heeft ruimte nodig, al was het maar om te oefenen. En heeft dat nog in Limburg, en met name het kamp van Beverlo, wat sommige mensen verwarren
met Leopoldsburg, maar het kamp van Beverlo is veel en veel groter dan Leopoldsburg. 55 vierkante kilometer. Dat is al een forse Limburgse gemeente op zich. Het is ook het grootste oefenterrein van heel België voor het leger. Waar dat dus niet alleen militairen uit Leopoldsburg, maar uit heel het land en zelfs internationaal komen oefenen. Dus ze hebben plaats nodig en die hebben ze in Limburg. En daarbij heb je dan nog eens het schietterrein voor de jachtvliegtuigen, voor de gevechtsvliegtuigen. In Helchter en Oudsbergen, Pampa Range, is ook 5500 hectare, als ik me niet vergis, zien. Ja, klopt. Dus ze hebben hier plaats. En dat vond Van Sina heel belangrijk. Ja, en die ruimte alleen is niet enorm belangrijk, want ook Limburgers zelf die spelen een rol in waarom we de motor van Defensie worden genoemd, toch? Ja, inderdaad. Van Sina zei zelf ook, in Limburg kent iedereen Defensie. Iedereen kent wel iemand die bij Defensie werkt. Is dat nu in Kleine Brogel? Is dat in Leopoldsburg? Is dat als instructeur op Safraanberg? Het is echt een gegeven bij ons. En dat helpt ook wel bij de recrutering om mensen te werven voor Defensie. Van Sina zei ook, er zijn andere regio's waar dat een groter probleem is. In andere provincies waar dat die aanwezigheid van het leger gewoon veel minder is. En dat heb je in Limburg natuurlijk niet. Ja, en dat recrutering belangrijk is, dat weten we allemaal, want door het huidige geopolitieke klimaat is ook in ons land Defensie weer hoger op de agenda gekomen. Het leger moet groeien. Ja, welke rol speelt Limburg in die toekomstplannen? Limburg zal een recruteringsprovincie blijven bij uitstek. Zoals Sien al daarnet vertelde, Defensie is een vertrouwd gegeven in Limburg. De afstand is klein. Dat zorgt ervoor dat jonge mensen al sneller gaan postuleren voor een baan bij Defensie. Ook al omwille van het feit dat je wel mogelijkheden hebt om dicht bij huis te werken in Limburg. Met Leopoldsburg en Kleine Brogel. En ook in zekere zin voor het zuiden van Limburg in Safraanberg. Voor West- en Oost-Vlamingen, alhoewel daar een beetje tegenmaatregelen zijn genomen de laatste jaren, als er daar jonge mensen zijn die willen bij gevechtseenheden gaan werken, ja, die moeten al heel ver van huis gaan. Die kunnen niet elke dag op en af pendelen, die moeten al in de kazerne blijven slapen, wat natuurlijk een job bij het leger minder sexy maakt. Ja, en Defensie heeft ook cijfers vooropgesteld die ze willen halen tegen 2040. Sien, vertel eens, wat zijn die cijfers? Tegen 2040 willen ze nationaal groeien naar 40.000 manschappen. En in Limburg betekent dat ze eigenlijk naar 9.000 militairen willen gaan. Dat is eigenlijk een verdubbeling van het aantal dat er op dit moment is. Wat toch wel, ja, het leger heeft 35 jaar, is er eigenlijk een onderinvestering geweest. En nu zijn ze plots heel erg aan het investeren. En dat zal ook wel uit die recrutering moeten blijken. Ja, Sien en Jan, jullie zijn achter de schermen van het leger in Limburg gaan kijken en jullie zijn begonnen in Leopoldsburg. Ja, wat hebben jullie daar gezien? Het eerste wat heel opvallend was, is dat dat een heel beveiligde site is. Je kan daar niet zomaar rondlopen. Dat is met prikkeldraad, camera's, verbodsborden. Aan de ingang moet je identiteitskaart afgeven. Je staat onder continue begeleiding. Je kan daar niet zomaar eventjes op jezelf gaan rondwandelen. In Leopoldsburg zelf hebben we onder andere 2 gevechtseenheden bezocht en eentje daarvan is bataljon bevrijding 5e linie. Dat zijn de infanteristen in Leopoldsburg, wat betekent dat zij voornamelijk te voet ten strijde gaan. Zij maken ook gebruik van voertuigen, maar zij stappen daar ook uit. Dus zij blijven daar niet in zitten. Zij gaan ook het gevecht aan tussen 2 staten, maar zij staan ook in bijvoorbeeld voor een dorp of een stad of loopgraven te zuiveren. Zij voeren ook patrouilles uit, zij verdedigen het grondgebied. En met moderne oorlogsvoering is daar ook een dronepeloton bijgekomen. Vertel eens daarover. Zij hebben het eerste dronepeloton opgericht binnen de Nederlandstalige eenheden. In de huidige oorlogsvoering merk je ook, je kan daar niet meer onderuit. Dat hoort er nu eenmaal bij. Commandant Willemsen heeft dat ook gezegd. Drones maken het slagveld ook veel transparanter. Zij detecteren alle bewegingen, wat het voor de militairen natuurlijk ook veel moeilijker maakt om zich te verplaatsen. Dus ze moeten mee op die kar springen, ze kunnen niet achterblijven. Ja, de infanterie is niet de enige gevechtseenheid in Leopoldsburg, want er is ook nog de cavalerie. Ja, dat doet mij altijd denken aan paarden, maar ik neem aan dat dat niet meer het geval zal zijn. Ik heb die vraag ook gesteld. En het klopt dat er geen paarden meer zijn. Dat zijn nu de voertuigen. Maar ze hebben natuurlijk die naam behouden. Nu, ze zeiden daar wel, het respect wat je vroeger voor je paard moest hebben, datzelfde respect moet je ook voor je voertuig hebben. Daar kruipen heel veel uren onderhoud in. Die voertuigen zijn ook het verlengstuk van de militairen. Zij leven daarin, zij slapen daarin, zij eten daarin. Ze komen tijdens missies eigenlijk nooit uit dat voertuig.
En de cavalerie, wat is hun taak precies binnen het leger? Wel, zij noemen zichzelf het Zwitsers zakmes van het leger, omdat zij heel uitgebreid kunnen werken. Ze hebben heel wat voertuigen ter beschikking, waarmee dat ze op heel veel verschillende plaatsen kunnen zijn. Zij staan ook in om een grondgebied te zuiveren, om de infanteristen te helpen. Tactisch bekeken dient de cavalerie, die hebben snelheid. Die voertuigen zijn zwaarder en die kunnen dan vanaf de flanken eigenlijk de infanteristen die proberen te penetreren in een bepaald vijandig gebied, om die te ondersteunen met vuur, dus met zwaardere wapens. Dat zijn dus twee verschillende gevechtseenheden dus, maar een leger is natuurlijk meer dan alleen vechten. In Leopoldsburg zitten er ook verschillende eenheden met een ondersteunende functie, toch? Daar zitten heel wat andere eenheden, want zo gevechtseenheden, dat is allemaal mooi, maar die kunnen eigenlijk niks zonder logistiek, zonder communicatie, zonder medische steun, zelfs zonder een goede scholing, zonder goede theorie. Dat allemaal, al die nevenactiviteiten, dat zit ook allemaal in Leopoldsburg. En dat maakt eigenlijk van Leopoldsburg voor buitenstaanders toch een redelijk onoverzichtelijk geheel, maar het past wel allemaal in elkaar. Zo heb je een belangrijke eenheid, het 18e bataljon logistiek. Ja, die zorgen er eigenlijk voor dat de soldaten die aan een frontlinie moeten vechten, dat die op alle mogelijke vlakken ondersteund worden. Dus voeding, voertuigen, reparaties, brandstof, al dat soort dingen, daar zorgt het 18e bataljon logistiek voor. Nu, de kolonel, de luitenant-kolonel die ons daar te woord stond, die maakte eigenlijk van de gelegenheid gebruik zien om een promopraatje te maken. En hij zei van kijk, we zijn eigenlijk wel essentieel voor onze gevechtstroepen. Hè. Wij halen ze uit de modder als ze vastgereden zijn. Maar we zitten momenteel met 450 militairen. Op papier zou ik er 1000 moeten hebben. Terwijl we een hele uitgebreid gamma hebben aan functies, aan jobs. En hij zei, we doen er alles aan om mensen warm te maken om voor ons bataljon te komen werken. Ja, wat al deze eenheden wel gemeen hebben, is dat ze gebruik maken van het kamp van Beverlo. Je had het er in het begin al over, Jan. Ja, dat kamp van Beverlo, wat is daar de functie precies van? Ja, militairen moeten kunnen oefenen. Militairen maken plannen en die plannen moeten in de praktijk omgezet worden in tactische manoeuvres. En dat kunnen zij onder meer oefenen in het kamp van Beverlo. Ik heb het al gezegd, 55 vierkante kilometer groot. Je hebt daar aan de noordzijde van het kamp van Beverlo heb je eigenlijk vooral schietstanden. De militairen moeten elk jaar hun kwalificaties halen om hun schietwapens te mogen gebruiken. Daar kunnen ze oefenen, daar worden ze ook geëxamineerd op een of andere manier, wordt daar gecontroleerd of ze wel volgens het protocol hun wapens gebruiken. Dus je hebt aan het noorden die schietstanden, ten zuiden van de Hechtelse Steenweg. En dat is echt een enorm gebied dat helemaal gaat tot tegen het Remelstort, zelfs tot bijna tegen de teril van de mijn van Zolder. Heb je een terrein dat vooral bestaat uit oefenterrein, waar ze hun tactiek kunnen oefenen, waar ze hun drills kunnen oefenen, waar ze kunnen oefenen bijvoorbeeld hoe gaan we bijvoorbeeld een vijandig dorpje of een dorpje dat in handen is van de vijand, hoe kunnen we dat veroveren? En hebben ze dus Laakheide gebouwd, daar ten zuiden van de Hechtelse Steenweg. En dat is een klein dorpje op zich, een fake dorpje, maar je hebt daar een appartementsblok in, je hebt daar een schooltje in, je hebt daar huizen, waar ze hun stedelijke, tussen aanhalingstekens, tactieken kunnen oefenen. Ze hebben daar ook, en dat is eigenlijk terug van weg geweest, de loopgravenoorlog, dachten we, dat is iets van het verleden, dat is iets van 1418. Maar sinds Oekraïne weten we wel beter. En heeft het leger recent ook op datzelfde oefenterrein loopgraven nagebouwd, zodat ze dat ook kunnen oefenen. Dus je hebt daar echt een panoplie van mogelijkheden om te oefenen. Ik zeg het al, het kamp van Beverlo zelf is eigenlijk ook een eenheid op zich. En die leveren dus de faciliteiten voor onze militairen in heel België om te kunnen oefenen. Naast Leopoldsburg zijn jullie ook gaan kijken op de vliegbasis van Kleine Brogel. Ik neem aan dat dat een groot verschil is met de landmacht. Ja, toch wel. De luchtmacht heeft sowieso al een andere cultuur dan de landmacht. Bij de landmacht, al is dat daar ook een beetje ten goede aan het veranderen, heb je toch nog altijd wat meer de hiërarchie
degene met meer sterren of strepen heeft altijd het laatste woord. Nog eens, dat verandert ten goede de laatste jaren. Maar in de luchtmacht speelt dat minder. En dat heeft een hele gewone reden. Een dagdagelijks bestaan van een gevechtspiloot. Die kan niet zonder zijn onderofficier, mechanieker, die ervoor zorgt dat die F-16 elke dag weer in orde is. Dus daar is veel meer connectie tussen die mensen dan bij de landmacht. Los daarvan, Kleine Brogel is natuurlijk ook heel anders, omdat het een van de, ik weet mijn woorden, maar ik denk wel dat we dat kunnen zeggen, zowat de meest gevoelige eenheid is van België. En dat heeft een eenvoudige reden. Kleine Brogel is een van de weinige NAVO-basissen in Europa die ook een rol hebben, een functie hebben in de strategische ontrading ten opzichte van vijanden, laat ik maar zeggen. Strategische ontrading is het codewoord. Je moet dat eigenlijk gewoon verstaan als een nucleaire rol. Dus Kleine Brogel zit mee in die nucleaire paraplu van de NAVO. Over de al dan niet aanwezigheid van kernwapens op Kleine Brogel zeggen de militairen altijd hetzelfde. We bevestigen niet, we ontkennen niet. Uit de gevoeligheid en de kracht van dat wapen is dat standpunt wel te begrijpen. Al is het een publiek geheim dat die kernwapens daar zich toch wel zouden bevinden. Een voormalige minister van Defensie heeft dat onder meer ook bevestigd. Maar nog eens, on the record zal je dat een militair nooit horen zeggen. Wel bevestigen ze dat ze wel degelijk een functie hebben, een rol hebben in die strategische ontrading van de NAVO. En dat het is ook helemaal niet toevallig dat er zich in Kleine Brogel ook een Amerikaanse eenheid bevindt, het MUNS. Dat is niet zomaar een eenheid, die zijn nog in 2018, het staat trouwens te lezen op de website van de US Air Force, zijn die nog uitgeroepen tot of beste eenheid binnen de nucleaire afschrikking van de Amerikaanse luchtmacht. Dus die mensen daar, die Amerikanen daar, die zijn gespecialiseerd in het omgaan met nucleaire wapens en nucleaire tactieken. Die zijn daar niet zomaar natuurlijk. Die rol, die nucleaire ontradingsrol, waaraan Kleine Brogel deelneemt, zorgt er ook voor, en dat zijn de woorden van generaal Van Sina, trouwens een gewezen F-16 gevechtspiloot, die nog basiscommandant is geweest in Kleine Brogel, die de basis dus heel goed kent, die zegt: Kleine Brogel is een eenheid die uitmunt in excellentie, in uitmuntendheid. Omdat de standaard daar zo hoog ligt, het moet allemaal, volgens de bedrijfscultuur van Kleine Brogel, het moet allemaal in orde zijn. Het mooiste bewijs daarvan is, en zelfs de generaal zelf is daarvan een voorbeeld, zegt de generaal, is dat er de mensen van Kleine Brogel, niet alleen de piloten, maar ook de onderhoudsmensen, de mensen van de Force Protection, de mensen van de inlichtingen, dat die allemaal hele mooie carrières maken na hun periode in Kleine Brogel, omdat men daar inderdaad de norm altijd heel hoog legt. Kleine Brogel is op dit moment, zit een beetje op twee gedachten te hinken. Dat maakt het op dit moment niet zo makkelijk, omdat ze natuurlijk in volle transitie zitten naar de F-35, het nieuwe supergesofisticeerde gevechtstoestel van Lockheed Martin van de 5e generatie. Heeft steltcapaciteiten, kan veel moeilijker gecapteerd worden door radars. Heeft ook nog veel andere technische snufjes. En voor die F-35 wordt werkelijk zowat de hele basis herbouwd. Er komt op een 20 hectare groot terrein is men nu volop bezig aan het bouwen van een F-35-complex. Dat gebeurt allemaal in de grootste discretie, ook op vraag, eis, kan ik bijna zeggen, van de producent Lockheed Martin en ook het Amerikaanse leger, omdat net de F-35 zo'n gesofisticeerd wapen is dat de vijand, tussen aanhalingstekens, maar al te graag zou willen weten hoe dat toestel nu in elkaar steekt. Dus dat zorgt ervoor dat op die werf, daar komt niks of niemand binnen zonder dat dat op voorhand uitvoerig gecontroleerd is geworden. Die werf is trouwens een van de grootste investeringen van Defensie in Limburg, want die alleen kost al €300 miljoen.
moet toegeven, het klinkt allemaal zeer indrukwekkend. Ik zou willen dat ik erbij was. Nu, naast de militaire basis hebben we in Sint-Truiden ook de campus Safraanberg, waar je militaire opleidingen kan volgen. Ja, hoe zit het daar eigenlijk op die school, als ik dat zo mag noemen? Wel, dat is de Koninklijke School voor Onderofficieren. Een hele mond vol, maar eigenlijk zijn dat de onderofficieren die wat daar een militaire opleiding krijgen. Nu, dat zijn niet enkel onderofficieren, maar ook kandidaat-officieren die wat al een specifiek bachelor- of masterdiploma hebben, die worden daar ook gevormd. Daarnaast is er ook een heel belangrijk luik, dat is de technische vorming. En daar worden mensen gevormd die wat later aan de F-16's zullen sleutelen, die aan de helikopters gaan sleutelen. Die krijgen daar ook hun opleiding. We hebben daar ook gesproken met 2 studenten van die vorming. Eentje daarvan was Wout. Hij is een grote fan van de F-16. Hij zal later ook in Kleine Brogel gaan werken, dat weet hij zelf ook al. En hij vertelde ook van, die fascinatie is er altijd al geweest. Hij woont zelf ook heel dicht bij de vliegbasis in Kleine Brogel. Dus hij zei van, vroeger of nu nog altijd, als die vliegtuigen overkomen, dat blijft toch wel heel indrukwekkend om te zien. Dat geluid, zegt hij, voor ons klinkt dat als muziek. Dat is niet iets wat wij ooit vervelend zullen vinden of waar wij ooit moeilijk over zullen doen. Ja, opvallend is ook dat de school ook nauw samenwerkt met de Limburgse hogescholen PXL en UCLL. Ja, waarom is dat? Je kan bepaalde opleidingen volgen aan die 2 hogescholen, bijvoorbeeld informatica, bouw. En als je die opleidingen volgt, dan kan dat eigenlijk via het leger. Dus heel concreet betekent dat Defensie eigenlijk jouw studie gaat terugbetalen. Doorheen het jaar volg jij gewoon les aan die 2 hogescholen. En in de vakantieperiodes volg je dan eigenlijk jouw militaire opleiding. Je krijgt ook een maandelijk salaris daarvoor. En het leger betaalt ook eventueel jouw kot terug, jouw boeken terug, het inschrijvingsgeld. En nadien kan je dan je opleiding bij het leger, of kan je nadien ook bij het leger aan de slag gaan in de functie waarvoor je gestudeerd hebt. Nu, bij een school zijn de leerkrachten, in dit geval de instructeurs, ook heel belangrijk. En daar gaat het wel iets minder mee, heb ik begrepen. Ja, klopt. Ze hebben nood aan instructeurs. En het probleem is dat ze die niet gemakkelijk vinden, omdat jonge militairen, die willen liever actie. Die willen dingen doen en die hebben eigenlijk niet zoveel zin om 3 jaar les te geven op school of om instructeur te zijn. Het is niet sexy genoeg. En daar wil de school toch wel veranderingen brengen, want zij zeggen ook, we hebben die mensen wel nodig om onze jongeren te vormen. Dus nu is er nog een beetje een mix van oudere instructeurs en jonge instructeurs. Ze zeggen, die oudere instructeurs die hebben natuurlijk heel veel ervaring. Daar leren onze jongeren heel veel van. Maar die gaan natuurlijk ook op pensioen. Op een bepaald moment gaan die ook stoppen. En dan heb je natuurlijk die jonge mensen nodig. En dat is nu nog een beetje een probleem waar ze mee zitten. Of iets wat ze moeten aanpakken, ervoor moeten zorgen om die jonge mensen toch warm te maken om een paar jaar instructeur te zijn. Ja, hopelijk lukt dat ook, want dat is enorm belangrijk. Tot slot, een iets minder bekende tak van Defensie bij ons in de provincie. Ik moet toegeven, ik had er zelf nog nooit van gehoord. Het gaat over het provinciecommando. En dat ligt in Hasselt in een statig herenhuis. Maar wat gebeurt daar nu precies? Wel, zij staan in voor het crisisbeheer van de provincie bij noodsituaties. Denk bijvoorbeeld aan de watersnood. Dan worden zij opgeroepen om mee te helpen met het verhogen van de dijken te bewaken, zandzakken leggen, water wegpompen. Of de illegale rijf in Brustem, in 2023 was die. Daar hebben zij ook bijgestaan om de mensenmassa te controleren. Heel belangrijk is dat zij pas optreden als alle andere veiligheidsdiensten zijn uitgeput. Dus als zowel de brandweer, de politie, als die niet meer genoeg mensen hebben, of die zijn niet in staat om ter plaatse te komen, dan wordt het provinciecommando ingeschakeld. Ja, we weten nu wat er allemaal speelt bij Defensie in Limburg. Als we dan vooruitkijken, dan komen we opnieuw uit bij die geplande groei waar we het in het begin al over hadden. Ja, hoe willen ze die plannen waarmaken? Ja, eerst en vooral recrutering. Het leger recruteert de jongste 3 jaar zo uit het hoofd zo'n 2400 militairen per jaar. Dat is vergeleken met de jaren daarvoor heel veel. Ik heb er trouwens ook eens bijgenomen. Het leger groeit weer, want we hadden in 2006 nog 7000 militairen in Limburg. Nu zitten we aan 4500 plus 300 burgers. Maar dat was tot voor kort zaten we aan rond de 4000 militairen in Limburg. Dus je ziet, de groei is ingezet. Dat is heel duidelijk. Dat betekent ook, en dat zij van Sina benadrukte dat, om jonge mensen aan te trekken, moeten we ook ervoor zorgen dat onze kwartieren, onze kazernes weer up-to-date zijn. Dat de mensen kunnen werken in normale, comfortabele omstandigheden.
bijvoorbeeld Airco, ik zeg zomaar iets. En dat daar nu de lamp brandt, dat er heel veel kwartieren, Leopoldsburg voorop, Safraanberg ook, maar ook in Kleine Brogel zijn er veel infrastructuurwerken bezig. Met natuurlijk als uitschieter die ene gigantische werf in Kleine Brogel, maar dat dient dan specifiek om de F-35 in alle veilige omstandigheden te kunnen laten werken. Maar ook in Leopoldsburg heb je een grote werf van een investering van 130 miljoen om de nieuwe voertuigen, waarvan de Griffons, dat is het nieuwe panzervoertuig van de infanterie, om die in een grote loods te kunnen onderhouden, samen met de Jaguars. Dat zijn dan weer, die moeten nog geleverd worden, maar de Jaguars zijn dan weer de panzervoertuigen van de tweede, vierde lanciers van de cavalerie. Over die F-35 gesproken, dat is blijkbaar meer dan zomaar een nieuw vliegtuig. En de beveiliging rond dat project is, zoals eerder gezegd, extreem. En daar komt ook een nieuw luchtafweersysteem bij kijken, heb ik begrepen. Ja, maar dat zat eigenlijk een beetje los van de F-35 op zich. België is, als je dat op Europese schaal bekijkt, qua luchtverdediging, luchtafweer, eigenlijk één groot gat. We hadden dat nog tot in de jaren 90 en dat is toen in versneld tempo afgebouwd geworden. Daar zijn wij Belgen wel kampioen in geweest na de val van de Berlijnse muur. En het einde van de Koude Oorlog hebben wij in geen tijd dat vredesdividend, het geld dat vrijkwam omdat we zogezegd niet meer moesten investeren in defensie, hebben wij opgesoupeerd. Een van de eerste slachtoffers was onze luchtverdediging. Dat is nu één groot gat. Daarvan is defensie zich zeer bewust en op verschillende schalen, zowel op lagere niveaus als middelhoog niveau als op hoog niveau, worden er nu luchtafweerverdedigingssystemen gekocht. Eén daarvan is het Noorse NASAMS. Die beveiligen het luchtruim op middelhoge hoogte. En daarvan, dat zijn mobiele systemen. En die gaan op verschillende plekken in België komen. Maar één daarvan, verzekerde van Sina, zal zeker ook Kleine Brogel zijn. Dat ook moet beveiligd worden. Een verdubbeling van het personeel, wat het plan is, dat betekent ook dat er meer plek nodig is. Ja, hoe gaan ze dat aanpakken? Wel, op de verschillende sites wordt er eigenlijk wel al goed geïnvesteerd in meer infrastructuur. Zowel in Leopoldsburg als in Safraanberg zijn ze bezig met nieuwe loodsen te bouwen voor de voertuigen die wat komen, maar ook voor het personeel. En ook, in Limburg hebben we ook een aantal verlaten kwartieren eigenlijk, waar dat er nu niet meteen iets mee gedaan wordt. En het is wel het plan om die terug te heractiveren. Over welke kwartieren spreken we dan? Dan heb je Helchteren, dat sinds 2015 een concessie is gegeven aan het Rode Kruis om daar een noodopvangcentrum te organiseren voor asielzoekers. Daarvoor zat daar een artillerie-eenheid. Nu is het plan op middellange termijn weliswaar, in 2 fasen, maar zeker vanaf 2035, dat daar een logistieke eenheid komt. Dus dat wordt terug opnieuw militair. Het Houthalen-Helchteren wordt weer een garnizoenstad. Daarnaast heb je ook Zutendaal, het oude vliegveld, dat sinds 2017 ook een concessie is gegeven, deze keer aan de Amerikanen. Die hebben daar een vooruitgeschoven depot met zwaar materieel om snel materieel naar het oosten te kunnen transporteren. Maar nu is er een studie bezig bij Defensie, omdat er bepaalde depots zijn daar nog niet in gebruikt door de Amerikanen. En zijn de Belgen aan het kijken of ze die depots kunnen gebruiken om munitie op te slaan. Een soort co-housing. Maar nog eens, het ligt ter studie, dat is nog niet aan de orde. Nu, naast stenen en machines is er natuurlijk dan ook nood aan mankracht. Hoe wil Defensie die nieuwe vacatures invullen in een tijd waar overal personeel tekort is? Wel, dat is eigenlijk ook een beetje via die partnerschappen met de hogescholen, wat Safraanberg heeft. Dat ze willen zo die militaire vorming aantrekkelijker maken door jongeren, door ook te zeggen van kijk, kom via ons studeren en wij betalen jouw studie terug. En vergeet zeker ook niet het vrijwillig dienstjaar. Hè? Absoluut. Dat is natuurlijk ook een manier om jonge mensen die nog niet meteen weten van wat ga ik doen, is een jaar te laten proeven van Defensie, betaald. En met de hoop uiteraard van Defensie dat er daar toch een behoorlijk aantal van definitief kiest voor een loopbaan in het leger. Ook dat is een manier om jonge mensen te lokken. Hoe je het ook draait of keert, KMS is zo'n voorbeeld, de Koninklijke Onderofficiersschool in Safraanberg is zo'n voorbeeld. Als het leger uw studies betaalt, ook dat is aanlokkelijk om
te kiezen voor Defensie natuurlijk. Ja, ik kan me voorstellen dat dat voor jongeren een reden is om in te gaan op dat vrijwillig dienstjaar en wie weet zo te blijven plakken bij Defensie. Bedankt Sien en Jan voor jullie uitleg. Ik onthoud vooral dat Limburg dé militaire provincie is en dat we dat in de toekomst ook zullen blijven. Wil je de reportages van Sien en Jan lezen of op de hoogte blijven van ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.